Mijn naam is Simon Bakker en ik meld me aan als allround maker bij de BNNVARA Academy. Ik ben 23 jaar en op dit moment ben ik bezig met het afronden van mijn master Sociale en Culturele Psychologie. Voor mijn eindonderzoek heb ik me aangesloten bij jongerenwerk van Stichting Sociaal Collectief. En ik vroeg me af hoe jongeren uit een minder kansrijk milieu dan ik nou een beeld scheppen van wat ze wel en niet kunnen in de toekomst. Door als vrijwilliger naast de jongeren te staan, voelden ze zich vertrouwd om met mij in gesprek te gaan over de identiteit en ideeën in de toekomst. En ik denk dat ik met mijn interesse in jongeren, identiteit en sociale gelijkheid echt goed op mijn plek zou zijn bij Baksteen. Zo heb ik al een idee voor een aflevering van Veldwerk over mentale gezondheid of seksuele diversiteit. Maar wat ik vooral heel erg leuk vind, is om die onderwerpen vast te leggen in beeld en in geluid. Want ja, op pad gaan met een klein cameraatje en filmpjes maken, dat is volgens mij iets dat ik altijd al heb gedaan. En het begon met je eigen leven wat vastleggen, maar ik merkte hoe ouder ik werd, hoe meer ik daar ook wat meer de diepgang in kreeg. Zo begon ik een documentaire over hoe deze chalet in het Oostenrijkse dorpje Weerberg is komen te vervallen. En na een hele lange speurtocht kreeg ik het antwoord op die vraag uiteindelijk van de originele bewoners zelf. Tja, dat soort reizen zitten er niet meer in vanwege de coronapandemie. Maar gelukkig is er online ook heel veel mogelijk. Zo heb ik voor de documentaire Connections No One Is An Island One Minute Stories gemaakt door de Engelse student Camilo te interviewen. It was cool seeing everyone again and just feeling like a bit of normality. En met mijn huisgenoot in Londen blijf ik nu in contact, omdat we onze eigen podcast hebben gemaakt over de allernieuwste gezichten in de alternative music scene. En na al die ervaringen merk ik dat het nu echt tijd is voor die volgende stap. En ik weet, daarbij gaat er vast weer eens een keer wat mis. Maar gelukkig zie ik fout als iets waar je alleen maar van kan leren. Want wat ik meebreng naar de Academy is mijn drive om me verder te ontwikkelen. Om mijn perspectieven uit te dagen en om de wereld een klein stukje gelijker te maken. En er is maar één manier waarop ik dat het liefst doe. En dat is maken.